De deltawerken zorgen ervoor dat de Zeeuwen zich weer veilig kunnen voelen. Tientallen dammen en dijken hebben het water bedwongen en tot rust gebracht. Maar wat betekent dat voor al die planten en dieren die in het water leven? Heeft de natuur zich kunnen aanpassen? Vandaag neemt Peter mij mee naar een stukje dijk aan de andere kant van Burgsluis. Een stukje dat nog even droog ligt. Ik wil iets heel bijzonders laten zien. Bijzonder in ieder geval voor het intergetijdengebied. En dat is het gebied tussen de hoog- en de laagwaterlijn, waar we nu precies zitten. Daar liggen in de Oosterschelde allemaal stenen. Die staan met hoogwater staan ze onder water. En met laagwater staan ze droog. En daaronder zit allerlei leven. We zien hier zeepokken. Maar ik ben eigenlijk op zoek naar het harig porseleinkrabbetje. Dat is een heel bijzonder krabbetje. Een harig porseleinkrabbetje? Dit is een harig porseleinkrabbetje. Hij lijkt hele grote brede poten te hebben. Maar dat is eigenlijk meer omdat die poten zijn niet eens zo breed. Maar er zitten allemaal vrij lange haren aan. Grote borstels die een soort verbreding van zijn poten geven. En vandaar de naam harig porseleinkrabbetje. Zijn hele lichaam, zijn scharen, zijn poten. Het hele lichaam is bedekt met korte haartjes. Ja, en waarom zit hij nou onder die steen? Nou, hij leeft in het intergetijdengebied. Dat betekent dat hij 2 keer per dag droog valt. En echt droogvallen, dat is niet zo handig voor zo'n beestje. Omdat hij dan ook makkelijk gevangen kan worden door meeuwen en schooleksters en andere vogels bijvoorbeeld. Dus onder die steen vindt hij zijn schuilplaats en wacht hij dat het weer hoog water wordt. En dan gaat hij hier rondkruipen, weer op zoek naar voedsel. Maar ik zou zeggen, blijf gewoon lekker onder water. Maar dat doet hij niet. Nee, ze hebben juist een gebied gevonden tussen de hoge en de laagwaterlijn. Er zitten heel weinig andere soorten. Dus ze hebben een eigen niche gevonden waar ze zich heel erg goed in thuis voelen. In de vorige aflevering hadden we het over patella's. Die vind je ook alleen maar in het intergetijdengebied. Bijvoorbeeld niet in de Grevelingen waar geen getij is, maar wel hier. Klopt. Maar dat geldt voor veel soorten? Er zijn een aantal soorten die in dat intergetijdengebied leven. Dat geldt voor sommige wieren, zoals de gezaagde zeeeik, de kleine zeeeik, het harig porseleinkrabbetje, de purperslak is er ook een van. Purperslak zouden we hier ook moeten kunnen vinden, denk ik. Die zit hier ook in dit gebied. We zullen eens kijken. We kunnen nog wel even proberen een steen om te keren. Wie er ook op zoek is naar allerlei beestjes, is marinebioloog Ines Vlameling. Samen met een groepje kinderen gaat ze elke zomer snorkelen bij de kering. Je moet zo ver mogelijk van het net vandaan lopen. Dus helemaal aan het eind van het touw. Ja? Ja. Jongens, komen jullie even? We gaan even wat uitleggen. Jullie zijn hier in de Oosterschelde. Dit is eigenlijk de rand van de Oosterschelde. En hier begint de Noordzee. En in de Oosterschelde zitten wel 150 soorten vis. En een paar duizend soorten andere dieren. Wow. Heel veel verschillende planten en dieren. En daarom is het ook zo populair bij duikers. Nou, hoe komt dat nou? Enig idee? Omdat de zee is daar. Ja, de zee is daar, klopt. En dat ze komen naar binnen met allemaal beestjes erbij. Ja, precies. Je hebt het helemaal goed meteen. De zee stroomt hier naar binnen door de stormvloedkering. En die brengt allerlei planten en dieren met zich mee. En de Oosterschelde is schoon. Daar in het water, daar is zeehond. Hey, er was een vraag hier. Welke vissen zitten hier? Nou, we hebben hier één soort vis gevangen. Makreel. Ja, makreel. We hebben hier één soort vis gevangen. Dat is het grondeltje. Het dikkopje. Dat zijn kleine visjes. Die zitten op het zand. Maar er zitten hier bijvoorbeeld ook haaien. Hooghaaien. Mijn broer heeft er echt witte haaien. Maar de Oosterschelde is dus heel rijk aan planten en dieren. En dat heeft ermee te maken met het getij dat iedere keer in en uitstroomt. En allerlei soorten planten en dieren met zich meebrengt. Ja, dan hebben we het steeds over getij, maar wat is nou eigenlijk getij? Waar wordt dat door veroorzaakt? Getij wordt veroorzaakt en we zien het opkomen terwijl we hier zitten. Het wordt eigenlijk veroorzaakt door de zon en de maan. Ze trekken als het ware allebei aan de aarde.
Nou, het zand en de stenen, daar kan weinig mee gebeuren, maar het water dat is vrij flexibel. En dat water dat golft als het ware mee met die aantrekkingskracht van de maan. Een soort magneten zijn het eigenlijk. Nou ja, bijna als, ja, het is niet echt een magneet, maar het werkt wel op die manier. Wat je dus krijgt is dat als het volle maan is, dan is de aantrekkingskracht eigenlijk het grootst. Met als gevolg dat het water ook heel erg hoog komt, maar bij laag water ook heel erg laag komt te staan. We noemen dat springtij. Maar het is vooral de maan en de zon die aan het water trekken. Ik ga nu opstaan, want door het getij krijg ik een hele natte broek. En mijn voeten staan hier. Ze gaan even naar een andere plek. Kijk nou, hier. Ik dacht dat het goed blijven zitten. Hier zie je ook wat planten in zitten, hè? Ja, dat kan je eten. Plastic. Denk je dat het plastic is? Het lijkt er wel een beetje op. Maar weet je wat het is? Zeesla. Is het eetbaar? Ja, dat is een hele goede vraag. Het is eetbaar. Wil je het proberen? Echt? Een stukje? Nee. Zal ik een stukje opeten om te laten zien dat het echt eetbaar is? Ja? Echt eetbaar. Ik wil een heel klein stukje proberen. Een stukje proberen? Is het lekker? Nou, lekker. Nou, we hebben ook allerlei beesten gevangen. Ja, maar jij bent de grootste krab. Ja, maar geen inktvisje. Ik zal eens kijken, maar krabben die verstoppen zich altijd graag. Dus ik kan hem nou niet meer vinden. Daar zo onder. Oh ja, daar is die. We hebben bijvoorbeeld krabben gevangen. Ja, kreefjes en visjes en krabben. We hebben Ja. geen kreeft. We hebben hier ook een hele grote schelp. Zeeschelp. Dat is een oester. En dat is een Japanse oester. En waarom denken jullie dat hij Japanse oester heet? Omdat hij zwart is. Omdat hij zwart is. Omdat hij van Japan komt, uit Japan. Omdat hij uit Japan komt, precies. Deze Japanse oester, die hebben Nederlandse oesterkwekers hier vorige eeuw, dus ongeveer 50 jaar geleden, naartoe gebracht. Want onze eigen oesters waren toen heel erg ziek en die waren bijna dood door de koude winter. Toen hebben ze deze oester hier naartoe gebracht. En die vond het hier zo fijn. Wat zeg je? De ijstijd. Nou, niet de ijstijd, nee, maar het was wel koud toen. Maar de Japanse oester vond het hier zo fijn dat hij nou overal groeit. En dat is best een vervelend beestje, want hij heeft een hele scherpe schelp. Moet je maar eens voelen. Wat is er handig? We liggen er drie naast. We liggen er drie naast. Nou, we zijn er even bij gaan staan. Het gaat zo hard nou, hè, dat water. Ja, je ziet het gewoon opkomen. Maar goed, die Oosterscheldekering is dus heel belangrijk, hè? Want daardoor hebben wij nog getij en daardoor komen er hier meer soorten voor. Ja, juist in dat intergetijdengebied, dus door het behoud van het getijden in de Oosterschelde, hebben we een aantal soorten die hier nog voorkomen. In de volgende aflevering gaan we naar een Gevelingenmeer. Dat ziet er eigenlijk zo'n beetje uit als hier, alleen we missen daar het getijden. En dan gaan we daar onder water kijken. Dan zien we een aantal soorten absoluut niet die we hier wel aantreffen. Maar hier zien we nog hele mooie bruinwieren, gezaagde zeeeik, kleine zeeeik onder andere. Maar we zien ook andere fenomenen, juist in de Gevelingen, die we hier niet zien. Wat dan? Bijvoorbeeld ecofenotypische variatie. Zeg het nog eens. Ecofenotypische variatie. Onthoud dat woord.